grote klappen. Welkom bij de Scootje Podcast. Oh, wat een klapper. Joert vanuit de Lemmer. Alweer een joggende wedstrijd van het SKS kampioenschap. Ik zet het ITC-klokje weer op 15 minuten. En als die oorgeeft, dan zit deze podcast er alweer op. Mijn naam is Arie de Boer en naast mij zitten Geertje de Vries en de voormalige skipper van Janne Woordje. Weer skipper van het Steertejacht, lid van Verdiensten, banketbakker, vastzitter van de Meerwaarde, maar vooral enorm groot fan van deze podcast. Ook wat een klapper. Gerrit Pietersma. Nou, alsjeblieft, dankjewel. Ja. Welkom. Mooi dat je maar ik ben. Ja, dus je kijkt wat te vernieuwen. Het is maar een liedshokje, hè? Ja, het is een liedshokje. Ik krijg zo'n protestkamer. Ja, het is hier echt benauwd. Nou, Ja. zwistaardig. Ja, het is hier echt vreselijk. Ik heb de hele dag op het wetter zitten en nou in het zwethokje Ja, van Omroep Friesland waar we deze podcast Heb je een opnemen. shirtje gewoon, hè? hier zit maar een vak Ja. meer aan het Ja, dat is exact. Jongens, kunnen we al Douwe Visser van Grauw feliciteren? Nou, Nee. ja. Nee. Ja. Nee? Ja? Nee? Ja? Oké. Nee, tuurlijk nee, wel. nee, toch Ja, niet. tuurlijk wel. Er kan van alles gebeuren. Ja. Wat kan er nou nog gebeuren? Nou ja, ik kan gewoon een protest krijgen. Nou, dan wordt het hele spel weer maar Lemmer kan gewoon eerst worden. Janne Wok kan gewoon eerst worden. Wanneer het Grauw het laatst een protest dan? Ja, dat wist net. Nooit. Ja, van Je krijgt nooit een protest. Ja, dit hier hadden we een protest aan, 3 punten. Ja, toen Nou, had het 3 punten bij. ja. Maar er is nooit iemand die Nee. het terugzet. Ja, maar dat komt zelf een keer. Die Oké. stoot ik nooit. Ik stop Nee, nou even ja. met dit gekissenbis. Get dat door mij. Ja, want na alle gedachten kunnen we toch zeggen dat Douwe Visser kampioen wordt. Van Ja. nog een keer. Wat maakt het hem zo goed? Nou, kijk, Stabiliteit. nou, Douwe had een hele goede ploeg om hem heen. Je ziet het goede jongens bij hem. Nou, hij had een soort familie aan boord. Nou, dat slaagt hem hartstikke goed. Ik hier er had wat een hekel aan om mijn familie te zien, maar Douwe die vindt dat prachtig. Nou, en hij is Waarom is er een hekel aan? ik wil net mijn familiezielen, die ik zei van, ik wil iedereen gelijk behandelen. En als ik mijn familieziel, dan met de familie meer zijn best dan als de rest. Nou, en dat vind ik net leuk. Nou, en ik denk, ja, dan kan ik beter net mijn familieziel en dan kan ik precies of ik wil. En dat het net zegt, kan ik mij zeggen. Ja, precies. Nou, Precies. en Dat is natuurlijk... Hoe ging dat dan toen of adviseur was bij Jeroen? Ja, zo, dan ben ik me ondergeschikt uit, hè. Dan heb ik niks te vertellen. Oh ja, toen- Hier was je de baas, hè, toen. Toen moest Jeroen zijn Ja. dijstezen Ja, hij had 2 jaar de baas om mij geweest en daarna al die oorleden week altijd hem de baas. Maar Ja, maar nog even hoe Douwe Visser, hè? Want Ja. Douwe heeft natuurlijk... ik dacht maar hem ziels. ja, ik heb... Bij Douwe Snits. Ja, wij hebben... nou, zolang ik Douwe van al met zien, dan kan ik Douwe, denk ik. Nou, ik kom elke vakantie met mij aan boord van het binnenschip. Nou, elke vrije tijd dat we hier zielden we. Nou, en Douwe die weer natuurlijk altijd hartstikke van het ding. Douwe in een laserke, nou, weer in een fletje. Nou, zielden soort in het fletje, met een laser was zielen. 16 kwadraat kwam er net bij. Nou, en Douwe die gewoon hartstikke gedreven. Nou, en hij kan heel goed zielen. En dat is gewoon een voordeel als het over scootieskippen is. En hij komt hier de lietse boordjes bij. Ja, ze zeggen ze wel eens van zet Douwe Visser van Grauw in een optimist. Van alle scootjeskippers en dan wint hij nog. Ja, maar dat is nou wel zo. Maar vorig jaar weer wat zwaarder. En dan weet ik net dat dat helemaal won hier. Nee. Hij nou wat lichter. Nou hij is oortraind. Ja, hij is Als oud. een Ja. herdershoen. Ja. Ja. Nou, en dan mag het eerlijk wezen, ik heb best respect voor hem. Hij kan hartstikke goed zielen. En hij heeft het in het dik. Ja. Ja, En absoluut. die ploeg allemaal mee. Absoluut. Ja, toch? Daar is geen twijfel over. Nee. Ja. En, ja, het is gewoon super. Ja. Nou, op Snits, we zijn 4 keer kampioen geworden met Snits. Daar douw ik elke keer bij. Nou, Dat wie het dreamteam, toch? nou, dat Zo zijn neem je ja, hem maar zelf. als het nou zo bij Grauwen, dan kan je dat ik wel een dreamteam nemen. Ja, no. Ja. Ja, deze, ja. Dat gewoon in deze periode, zij ben gewoon de beste. En voor het hier wie RV in het dreamteam. Nou, dat we iets minder. Hoe neemde ze die dan niet? De Galacticos. Oh ja, de Ja, de Galacticos. Galacticos, Ja, ja. ja. Ja, maar die vallen dan nou ook een beetje uit. Ze zijn nou voor het eerst een wedstrijd wonnen. Ze zijn vorig jaar al 3 keer eerst. Ja, dat gaat dan zijn. En dan houdt het, ja, dat houdt een keer op. Ja, nee, dat wie ook het allereerste wat ze zijn op het achterdek. Het finish kort en toen zijn ze eindelijk. Ja. Een zucht van verlichting. Ja. Wie eigenlijk maar een hele lichte, ja, amper blitzkip. Nou ja, dat... Wat? Dit hier? Nee, no, ze krijgen. Ze krijgt. Ja, nee, het wie net zo. Dat Een is, bevrijding. Het viel als een bevrijding. Ja. Het is een... Ja, ze Nou, wie en op ik de heb- lucht. Ja, ik heb medelijden met Willem. Want bij Willem wilde ik net. Nee. Nou, en dan denk ik van, ja, god, kom op man. Laat de kap net hingen. Want het zit gewoon tussen heren. Nou ja, we hebben juist die jet van Pieter Jan Post, maar het wordt altijd wel jocht. Ja, dat klopt. Ja, daar is de ondervinding mooi. En hier werd ik warm. Het weet je alleen nog maar waar. Maar nou goed, het kampioenschap is zo goed als beslist. Maar Geertje, de spanning zit nog absoluut in het gebaksklassement. Want Absoluut. de heeft weer een gebakje van die Oh, lezen. Jongen. Dus ik hoef helemaal net te vregen in Hasto van de Moorn een gebakje krijgen. Die heb ik kregen. Natuurlijk heb ik die kregen. Ja. Doorvalt hoor.
Goh, een dozen vol en deze ik nog. Ik kreeg van 2 partijen gebakje. Van 2 partijen. Deze komt van jou. Ja. Zo, daar zit ik een mooi plaatsje op. Van Do, Mai. Mooi Willem Zwager. Ah, nou, En ik kreeg ik nog je hier hem met glieren haast van de slagrem op. Zo warm is het hier. zo warm. Ja, dit was er natuurlijk voor Ja, mij. ja, ja. Maar die oren, die komen bij dezelfde bakkerwaai. Dus ik behandel die ze eventjes Als in je. hetzelfde. Ja, is goed. Nee, Dus even zie heel ik gauw er nog. trouwens ik een heel mooi plaatsje op. En van- die ene weer met van crème en oren met slageren? mij. Nee, beide mijn slag. Oké, even heel gauw, jongens. Dan neemt maar even een hapje van de Veenhopen. Zo'n komen achter. Hennen wie een 8 lang war. Mijn crème, een jochen. Staren, mijn slagremmen van een bakker uit Koudem. Een jochen wordt zo'n. Een jochen, 2. En Juster Eele Huizen, een jochen, 1. En zien. Dit is dus eigenlijk officieel Ljouwert. En dan ben we al hier. We zitten al hier vol spanning te zien Ja. naar Geertje. Ja, De Jannie van der dit Heijden is gecombineerd. van Jorwert. Waar is het hondje trouwens? Waar is het hondje? Jou het lemmer gecombineerd. Ja? En ik zoer deze een 9,5. Ja, oh. Ja, hij is echt heel lekker. Ja. Maar Maar omdat dit erop zit, krijgen ze nog 13 meer. een jochen, 8. Een 9,8. Nou, dat is wel enorm. Dat is enorm hoog. Ik ben net... Wij nog aan het zien hoor. Dus, Ja. Nou ja. Beter worden. De precies. kennen hier Ja. nog zien, Ellie. Ja, maar hoe short het ook? Best natuurlijk een voormalig banketbakker. Ja, nou ja. Hoe short het eruit? Nou ja, ik ken ook rek hatten nog. Ja, oké, Hallo. maar nog eventjes, hè, dat is ook belangrijk, toch? Ja, dat, François Boulanger, Ik hoe heet die man? vind het wel mooi dat er zo'n skilltje op zit. Ja. Nou, dat is natuurlijk extra puntjes. Maar, Dat is ik wel lekker, hè? Dat is massapien. ja, zeker. Ja. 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 Maar goed, dat hoeft de banketbakker net uit te Nee, lezen. tuurlijk. Als er dat op is, dan krijg je les in Torsten, wie dat gaat je. Ja. Goed, jongens, genoeg verdiverdage. We moeten weer zakelijk worden. Want Gerhard, de best vanzelfs ex-skipper op het steertejacht. Ja. Dan ben je de persoonlijke chauffeur van uw commissaris, maar dan op het wetter. Ja. Waar heb je het dan al leren hoor? Heb je nog wat roddels die je met je dealen willen? Want vaak, deze podcast. Nou, ik heb een roddel. Nou, vertel. Hij is, het is net iets een roddel, het is een feit. Nou, Hij viert je het signetje. Ja, dat klopt. oh, kijk eens aan. Gefeliciteerd, Brok. Ja, meneer Brok. Ja, meneer Meneer Brok voor u. Ja, precies. Ja, voor mij nou, als ik voor wol. Nee, maar het is hartstikke mooi. Hè. En, hij is hartstikke enthousiast door het Koetsenziel. Nou, en dat vind, daar ben ik natuurlijk helemaal voor. Hè. Ja, natuurlijk. Als we net aan het Koetsenziel gaan, dan hoek ik het, dan hoek ik beter net, kan ik beter net aan het werk. Nee, maar shot hij dan alle wedstrijden? Ja, Ja. in principe wel. Ja, behalve Joert. Joert heeft er eentje en dan moet hier de PC natuurlijk. Ja. Ja. Nou, hij moet een beetje verspreiden, maar morgen en vreten bezig te werden. Oké, nou ik ga nog een joggersvraag trouwens. Nou, vertel. De heer A. Brok uit Frencher. Waar moet ik morgen invullen van mijn scootiepool? Wat zou morgen zijn waan? Lemmer. Lemmer? Echt? Ja? Is dat? Ja, natuurlijk. Ik ben Jasper dat ik wel. Ik denk, Het waren in een woord. Van die Jennewoord. Ja. Nou, laten we het daar eens even over hebben. Want toen heeft dus een joggetje hier, heeft zo skipperwest op Jennewoord. Ja. En toen kwam die vervanger, die opvolger, Ja. Sieber van Tewischa. Ja. Hoe vies dat hij doet? Geweldig. Ik heb Sieben het 18 hier bij Zilt. Ja. Nou, gewoon een hartstikke fijne vent om mee om te gaan. En hij zou al Jedderfurt bij u. Hij zou naar een oorskutje thuis skippen. welk scootje? Ja, welk scootje dat dan? willen we weten. Dat is een geheim. Nee. Nee, maar we Nee, zijn ja. gewoon om geheimen met mijn korte deal. Hij zou naar een oorskutje en toen heb ik eigenlijk heb ik wat ingrepen. Ik zei, jongen, het is zonde dat het op bij wijk is. Dan moet ik gewoon hier blijven, want ik heb gewoon skipper weer op Jennewoord. Nou, toen heb ik mijn bestuurrollijn. En Sieben wist al 4 of 4 wie dat de skipper weer zo. Ik ben dan hier erop houden. Ik zou nog niet langer. Ik zit even nooit te denken wanneer... Maar het ook vreemd had van er mij. toen ja... maar wanneer had er toen een wisseling west had? Nou, 4 jaar ervoor, Ja, of 3 jaar 4 ervoor. ja. Dat weer dan zo. Corona-jaren. Nou, dat krijg ik daarvoor. Ja. Nou, en Sieben wist al, ja. En ik vind gewoon, hij had er saf van met dat skip. Nou, van zijn vrouwskant omkeert dat scootje gewoon. Sieben zijn paken, skipper geweest op Jennewoord. Nou, en Ja, James Wagen. dat kon gewoon al bij elkaar. En hij had gewoon hartstikke leuk mijn shield altijd. Ja, maar goed, ik heb wel een beetje het idee, hij is vooral goed op smelwetter en op het gutterwetter. In de tweede week gaat het vaak wat mis. Ja, maar volgens mij hebben wij daar wat problemen met hand. Ja? Ja, wij konden snel wetteren. Dat ik gewoon, dat vind ik het mooiste. En waarschijnlijk vindt, als de Sieben vindt Sieben dat ik het mooiste. Nou, Jan Woordziel en bij de Waldjes langs en wij zitten ondieptes. En nou, dat wist ik gewoon. En hier komt het gewoon echt meer, ja, je bent tactisch met beter worden. Nou, wij begonnen beter te zien toen we bij Kortbuurs aan boord kwamen. Maar ik gerust weten, toen die aan boord kwam, wisten we wat wennen weer. Nou, later kwam zijn zoon bij, Thijs. Nou, dat weer helemaal geweldig. Hij heeft gewoon heel soort van geleerd. Nou ja, en zulke mensen moet je gewoon aan boord hebben, want dan rest het in door. Ja, zeker. Ja, Mijn hechtepunt eigenlijk in 2016, tweede plak. ja, Of jou wie ook de terecht. tevens het dieptepunt.
Nou ja, dat wie voor mij wel een beetje... ik baal er wel van, ja. Ja. Nog Nooit te steeds, goed als begin. je- Ver. Ja, Douwe die wie toen als skipper op Steeds, die heb je toen skipper weet, wie het voor u wat makkelijker geweest. Ja. Ja. Nou, en Thijs zijn broer, die zit bij Douwe achterop. Nou ja, dat zijn 2 matjes doren. Nou, als die 2 bij elkaar in het boord zet, dan winnen ze alles. Ja. Ik weet het trouwens, ik denk dat ik het weet. Nou, vertel. De jouwer. Nee, wie het net. Oh. Nee? Nee, jammer. Hij is zo net naar jou. Goed jongens, het brengt mij alweer bij morgen, want hoe de wind waait, waait haar rokje. Maar goed, met Safol gebak. Ja, Ik weet ja. niet dat het rokje nog wel omheen gaat. Ik dacht bij deze ik een oproep. Als er nou een personal trainer is. die het mij het komende jaar hier even bijstaan wil. Oh, Meld die maar. ken ik Goed. wel eens, kan ik een oor in het hak blauwen. Ja, dat is het viel als een sauna. Ja. Een sauna van Willem Zwager. Ja, Maar de sauna van, van hoe Willem. komt het met de wien, Geertje, Ja, er van komt morgen? iets meer wien. Ietsje Heb ik van meer. elke jaar. Maar ik heb het zelf net een schoen. Oké. Oké. Nou ja, ik zit in mooi waar hier nou. Met Ja. waar hebben we afschaft. Ja, het is alleen maar mooi waar. Hè? We lassen geen wedstrijd meer uit. Het is hartstikke mooi waar elke keer. Dus we gaan er helemaal voor. We willen nog één ding weten, Nou, Gerard. Want ja, we weten natuurlijk, maar Jenne Woord, we hebben altijd bij die walstart, heeft Jenne Woord altijd als allereerst, Ja. hij zit het zeilm heeft. Ja. En wie wie nummer 2? Grauw, Nou, Ja, en wie Ja. wie nummer 3? Fraaie. Ja, dat vind ik. Jereveen. Oké, nou, ik ken één ding beloven. Want Jim hebben daar een trucje voor, hè? Ja, Sietse Brouwer die kent dat trucje. Want Sietse Brouwer heeft het record, zo'n in een hele seconde. Nou, dat is dan... nou, die ging toen vet naar zijn height. Toen wist wie dat even kwijt. Ja, hij kent nou weer vinden. Die jongen die bij Grauw zit, Wart, Steeneker. Die had jeden bij zo'n lier zitten te geren met zijn height. Die weet ik hoe het werkt. Nou, en bij Jenne Woord, ja, dat trucje hebben we oordien aan Jenne Woord. Maar nou vertellen hoe het werkt. Ja, wat is dat Wat trucje is dan? dat Want ja, trucje? wij zitten net op een scootje. Nee. Wij willen dat trucje ook heel Nou, erg weten. het trucje, het is net een trucje. Dan moet je gewoon heel goed organiseren om een mest heen. Nou, alles wat er om die mest heen gebeurt, dat kan je toch zien bij zowel bij Heerenveen, of bij Jennewoord, of bij Grauw. Om die mest, de hele bemanning had bij die mest. Nou, dat moet eigenlijk goed gaan. Nou, als ik krijg iets hackert, dan gaat het mis. Het was een heel mooi verhaal. Wij kochten een heel hier bij Strikweta in Skraat. En nou, wij op Jennewoord, wij dienen dat heel snel. En ik kom dan horen hier weer. Ik moest naar je kruk hebben, en de wind kwijtraken. Zei hij van, nou, een auto hier krijg ik, weet je wel, ik krijg zo'n lier. Nou, ik zei, alsjeblieft, dat is dat toch? Nou, hij zei, zelf lier kregen. Nou, ik zeg, ik ben benieuwd. Nooit gereerd worden. Nog steeds net regeld. Nee. Maar de kerst gewoon op trainen. Die jongens, in die periode dat ik skipper, ik weet niet meer hoe het nou is, zitten wij bij Bo Westerijk in de jachthaven. In de winters een stellage maken, maar ik weg naar gewoon. En hier gewoon de leer er in de lood staan. Maar het is gewoon, als je al om de mest heen steen, het komt op kracht door, maar vooral gewoon organiseren. Elke niemand precies weten wat hij Ja. doen moet. En als dat, Het is een soort zilverwisseling bij de Formule 1. ja, dat is precies hetzelfde. Ja. En dat is de truc. Ja, Ja. skippen is de Max Ik Verstappen vind het van, wat, ik vind het wat teleurstellend. Ik dacht, we krijgen nou aanstaan het ei van Ja. Columbus. Nou, dat is toch het ei van Columbus. Nou, het valt mij een beetje... Oh. Hey jongens, hoe gaat het bij de warmte? Ja, ik bij heb mij best. prima. Ja. Maar daar net. Oh, En verdik ik dat het shirt warm. moest wij weer ombrengen? Ja. Nou ja, dat gaat naar de winkel. Ik heb maar eens met die ook hier. Ja. Zo was het maar even in de aftiteling. Is er nog een moment, Geertje? Het moment van Geertje? Het moment van mij weer toch wel dat Jereveen scheelt je. Jo het won. Jereveen woont. Ja, dat vind ik toch wel het moment. En waarom Weer- is dat mooi? Nou ja, goh, dan ben je kampioen. En ben En je net. dan wil het net. En wij zeggen hield hij het wel net. Maar ze zeggen zelf het wel. Maar we hebben pech. En ze zijn 2 keer tweede worden. Ze zijn een keer derde Ja. worden. Nou ja, Joet ben ze eerste worden. Ja. Maar ze hebben ik de volle minnenwedstrijden. En dat vind ik in het algemeen wel. Ho! hartstikke idee. Ja, we zullen het nooit weten. We zullen het nooit weten. Nee. Of zullen we gewoon voor Ja. deze keer mee je de koepa? volle jojoot. De witte volle jojoot. Ja, dat is juist ik bij Snits. Snits, Ja. Joet weer achterom. En juist het tweede. Nou, Jan Wout en Lijmerijk precies hetzelfde. Ja. Alleen een grauw staan. Ja. Ja. En grauw jojo een keer en in de laatste route pakken ze toch even zo goed voor ons. Ja. Precies. weet En je wel, als grauw jojo, dan pakken ze altijd nog de groene vlaag. Ja. Ja, toch? Ja, dat kan. Ik nou. En die Ja. maakt ik nou loeken, dus het is helemaal clear. Ja. Dat is helemaal clear. Ja. Dus jongens, bij deze, wij feliciteren Grauw. Ja. Nee. Steeds maar, Douwe Visser Ik van het wel. Lokwenske. Gerard nog net. maar Nee, ik wel. man. Oké, nou steeds maar op Ja, camera. Ja, van het Lokwenske douwen. En Noem een jochen. Even naring. Noem een jochen. En ik ben nou al nieuwsgierig naar. Is hij de volgende keer Ja, nog tuurlijk. bij? Ja, dat denk ik wel. Ja, hij gaat voor 11. Hij gaat voor 11. Ja. Oh, voor de Orde Ulbe. Ja. Oh, dat zou helemaal mooi wezen. Jongens, we moeten er echt mee ophoren, want dit is de podcast. Ja, de wekker is hier. Hoe nemen we het ook weer? Het IT-klokje. Het 15 minuten, ze zitten erop. Mike, dank deze. Gerard, Alsjeblieft. hartstikke leuk. Gauw naar het steertejacht. Ja. Tot de groeten aan Brok. Nou, je hoort net. Nee, hij is wel een cadeautje voor hem trouwens. Ja, zeker. Wat dan? Ja, dat vertel ik niet. Goed zo, wij zijn er morgen vanzelfs weer. Dan weer vanuit Dilemma. Graag gewoon dan. Dag.